Donkel Jurgen en ik ben hier terug in Europa-park. Ja, vandaag het tweede dagje in onze Duitsland-tip. Derde dagje al. Maar het is het tweede dagje in Europa-park. Dus we hebben daarnet al een volotarium gedaan. Voor mij was de eerste keer dan eigenlijk wel wat goed meegevallen. Dus benieuwd wat de dag verder nog gaat brengen. Ook Dries is erbij en Sabrina is er ook terug bij. Maar Sabrina, dat ga je lekker niet zien. Maar goed, we gaan verder en we gaan maar zien wat de dag ons gaat brengen. Joekes. Hallo. Hallo. Wie geht's? Gut. Elf Pirat. Ja hoor. Kinderhand is rap gevuld, niet waar? Vond je het een leuke ontmoeting met die steenbok en die muizen? Muis. Het is toch een muis? Oké, piep. Ja, maar goed, we gaan verder. Sabrina, welke richting gaan we uit? Die met rijtje. Naar de andere kant van de baan. Naar de baan. Zo goed. We nemen het treintje. Ja, want de trein, of dan moeten we eerst een keer wat ander treintje van dat Sabrina leuk vindt. Van Baar Express. Knorf, dat noemen we toch wel. Nee, we gaan het treintje niet. Anders lopen we door. Ah, we lopen door. Sabrina. Sabrina, ben je goed gewekt geweest deze ochtend? Goedemorgen, morgen. Ja, ik heb een liedje gezongen. Of laten zingen. Blij dat Sabrina wakker worden mag. Jawel, ik goed gemutst vandaag. Ik had wel eens geen muts op. Maar ja. Europa Park. Het was een kaboutermuts. Ja, het was een konijnenmuts. Ja, we zitten hier in een taxi en Sabrina is aan het trainen en ik hoop dat ze de juiste banen neemt. Maar oké. Spectaculair. Oh nee, Sabrina had ze beter die attractie wel. Het is een beetje stuur. Het is Jim Knopf dat ik bedoelde voor de. Maar kijk, ja, Simon op de oldtimer. Let's go. Heb jij een normaal taxiritje kunnen doen, heb je dingen zo weinig op die bootjes gekregen. Zo saai. Maar goed, ja, Sabrina moest wel tevreden staan. Hè. Bootjes. Gewoon toch weer zingen. Maar dat is wel goed zijn voor de views die we zingen. En daar straks hebben we nog die trein hier. Maar goed, tot straks. Joepie, bootje varen. Tussen Pinocchio en Shella. Is het leuk, Sabrina? Ja. Oh, mooi. Ja. Maar goed. Bootje ver. Ja. Gaat dat over kop? Nee? De best. Hey, je hoort ook wel. Oh, nee. Oh, Janen. Hier, jij is hier. Pipi, opnieuw. Ha ha ha!
Ja. Het rookt hier en met een trein. Maar kijk hier, dan is er een winkel ook. Allemaal met Jimmy Knopf. Het motto, zot zin niet geen zeer, en we zien het toch in Ierland, dan gaan we ja, op die bootjes hier. Ja. Oké, wat hebben bootjes? Hoera, hoera. Zijn piraten van de zee, en al wie zin heeft vaart maar mee. Wij zijn piraat. Oh, dat gaat er wat rap. Dat gaat super rap. Maar goed, rap is goed. Wat is er hier? Yeah.
geven. Ja, 99 luchtballon. Wat zijn er zoveel niet? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, oh, stuk of 12. Maar het zijn hier ook ballonnetjes. Hier en Liechtenstein. Dat is Stein Lights. Lightstein. Ja, oké. Ja, oké, flow mopje. Maar ballonnetjes. Heb je hier al ballonnetjes? Ja, ballonnetjes één. Heb je nog ballons? Ballons. En ze zijn niet nieuw, maar ze zijn wel aardschuldig. Ik ga nooit te veel afwachten ze doen in de windpijp. Ja, het is zover. Het is bootjes tijd. We gaan nat worden. Ik ben wel benieuwd. Mag je ook stageren? Ja. Ja, ik zei dat hij een Ries is. Je gaat mee op de bootjes. Ik denk dat wel Sabrina niet mee gaat op de bootjes. Nee, Sabrina gaat voor de rustdag worden. De Luxorama près de la place du Luxembourg. Hooray, Ed!
We are right, the motorway is through Scandinavia, past the Norwegian State Church and the Dutch Green Area, to the station in the Historama. Historama, Edda? Oui, Ed. La gare de l'Historama est là. Here's the monorail station in the Historama, next to Luxemburger Square. Ja, het is ter showtijd en we gaan naar de Vrolijke Bibliotheek ofzo. Ik ga terug niet filmen, maar ja, ik zal je wel zeggen wat we ervan volgen. Nee? De show is al een tijdje gedaan, maar ik heb de camera niet meer ter hand genomen. Nu, wat vond ik van die show, de Funny Library? Op zich was die show zeker oké, maar wat een verschrikkelijke zaal om naar een show te gaan zien. Eigenlijk niet te doen. Wij zitten op een derde verdieping en wij hebben, vermoed ik, de helft van de show niet gezien. De helft die we zagen was super, was top. Maar alsjeblieft, Europa Park smijt die zaal plat. Oftewel moet die show volledig aangepast worden, dat er toch wel optimaal zicht is van op elke verdieping. Maar dat was bij ons niet het geval. Nu, opzij is die zaal wel mooi. Dat is ook de eerste keer dat ik daarin was. Dus dat was dat wel oké. Maar ik vond dat zo jammer dat het eigenlijk zo'n mooie show. Want ik vermoed dat zelfs van al de shows die ik hier tot nu toe gezien heb in Europa Park, deze dagen dat wel de mooiste was, maar goed, het kan niet zijn of het mag niet zijn of wat dan ook. Maar ja, niet getreurd of niet geklaagd en gezaagd, bij wijze van spreken, hetgene wat we zeiden was wel goed. Nu, ondertussen zijn Sabrina en Dries wat elbaantjes aan het doen. Ik heb ook de rapid gedaan, het is juist. De rapid gedaan, die beeldjes komen hierachter. Die beeldjes komen hier niet achter, die beeldjes zijn hiervoor zitten. Nu, ik ga dat wel zien als ik edit. Dus als ik hier nu al de beelden al gezien heb, sorry daarvoor. Dus ik heb hier nog gedaan, de rapid gedaan. Ik heb niet onderuit gefilmd, maar mijn toestelletje voor onderuit te filmen, de batterij was plat. Niet zo goed bezig in kleuren. Maar goed, dus dan zijn Sabrina en Dries wat achtbaantjes aan het doen. Heb ik iets gezocht om te eten, want het is heel druk aan alle horecatoestanden. Onderweg nog een heel deel attracties gedaan, of herdaan bij wijze van spreken. Een aantal dark rides heb ik nog gedaan. Ik heb ook met monorail nog een keer mee geweest. En dan was ik zo plotseling te denken, waar is het op dit moment het minst druk in het park? Ah, wel, dat is aan de ingang. En aangezien wij vanavond nog gaan buffetten, had ik niet zoveel eten nodig. Dus had ik goed gehokt hier. Aan de ingang was er niet zoveel volk, was het niet druk. En ik heb zo'n een lekkere Duitse bratwurst gegeten. En nu ben ik nog even aan het genieten van een bankje en van het zonnetje die even uitzet. Om dan meer vol met de volle energie of de volle hazen, zoals dat we dat ook wel een keer zeggen, ga ik terug het park dan in. En denk dat ik binnenkort ook wel aan een berichtje krijg van Dries en Sabrina, waar dat zij momenteel uitspoken. En ik, het is wel grappig, ik zie nu, maar ja, het is te ver om in de camera nog te draaien. Net de hoofdkarretje voorbij komen met de twee muizen erin van het park. Maar goed, ik zie wel wat de dag nog brengt en salut. Hè. Ik ben best niet onderweg. Ja, de beurt dan niet. Ik denk die baan is een beetje sneller. Ik heb een keer veel. Help me, let you down.
Ding, hè? Weiter? Süß. Ja, geht's weiter? Wie fällt denn aus, der Pikachu? Celtijd. En ik wist niet dat dat spaaier webte, maar het webt. Maar jullie zien dat niet, maar het webt. Ik had dat niet verwacht. Maar ja, kijk. Je wist dat het webt, hè? Carousel. Ook hier is er alleen carousels. Ja, een pretpark met zonder carousel is geen pretpark. Is het een pretpark zonder carousel? Ja, het is. Ja, welke? Je kunt niet in hebben om die genet. Maar goed, we gaan nog een rondje deuren doen. We zijn trouwens bootje aan het varen. Ja, en schieten of doelen die er niet zijn. Ja, schieten op de waterpomp heen. Ideaal. Ja. Kijk, ik hoor de Plopsa Express. Is dat hetzelfde geluid als de Plopsa Express? Ja. Dat is de blauwe trein. Dat weet ik niet. Ik hoorde de Plopsa Express. Welkom op de Plopsa Express. Voor uw veiligheid en een heel blabla klaar. Dat worden. Ja, we zijn bootje aan het varen. Maar dat wisten jullie al. Op de riverboot van het Europa Park. De chauffeur stond daar op de was. Dat is Sabrina die naar me stek. Ja. Maar de zon stak in mijn ogen.
De raison. Hé, hey, maar die spuis bij te spuizen, we Jost, hè? Ja, de Aquanura is bezig trouwens. Oh, ja, naast de andere kant gooien, sorry. Aquanura van de Roodkapel. Net diamantengrot ingedoken en ja, ik heb dat nog nooit gezien. Het is eigenlijk door de boomstammetjes te doen en door Dries die zei van je kan er ook in wandelen. Dat wist ik dus totaal niet, maar ik vond dat zeker de moeite om eens te doen. Echt waar, mooi. Zo, de attracties liggen stil voor vandaag, want hier heb je een super splash. Dat legt ook af. Sabrina en Dries die komen er ook nog aan. Zij hadden nog woord aan gedaan. En ik heb mij ondertussen eventjes bezig gehouden met de nummer 1 dark ride ever die ik ooit gedaan heb. Nog een aantal keer te doen. Ik ben nog een keer of 6, dacht ik, op Piraten in Batavia geweest. En dus ben ik hier de koffiekopjes ook. Maar goed, ik ga deze vlog afsluiten voor vandaag. Morgen zal er misschien wel weer een vlog komen. We zijn hier nog een dagje in Europa Park en misschien gaan we daar maar ergens anders naartoe ook, maar dat weten we nog niet. In ieder geval, dank wel voor het kijken. Geef je een duimpje indien je deze vlog leuk vond. Abonneer op dit kanaal mocht je dat niet gedaan hebben. Ik zie jullie heel graag, maar dan ook echt ontzettend graag terug in een volgend filmpje, vlog of wat dan ook. Allee, salukes, doei!